Inspecteurs van Rijkswaterstaat rieden morgens en middags in de spits op drukke verkeerspunten. Zo kunnen ze gauw ingrijpen bij ongelukken of autopech. Mochten we dan mensen zien die vrij dicht op de kantstreep staan en gevaarlijk staan, dan blijven we daarbij. We gaan erachter staan, de zwaailampen aan, de drip omhoog, dat is het zwarte bord waarin wij verkeersborden of andere tekens aan kunnen geven. En dan zetten we de kegeltjes uit en dan wachten we tot de ANWB arriveert. Woudberg krijgt van de morgen een melding van een onrijding dicht bij de rotonde van de Jouwer. Er was hier een file vanaf Heerenveen voor rotonde Jouweren. En daar is gelukkig een lichte aanrijding gebeurd. Allemaal met goede afloop. Maar meneer die had waarschijnlijk lekkage bij zijn dakraampje. En hij keek even omhoog en toen was het raak. Dus dat zijn van die kleine dingen. Ja, zo gebeuren ongelukken, zeg ik altijd. Mensen weer op het dik vaak maar oorzaken dwanden. Liekers de bestuurder van deze reerde auto die de auto op de vlechtstrook zet voor een sanitaire stop. De mens is veel meer bezig met andere dingen dan de aandacht bij het verkeer. Even met de mobiele telefoon of iets uit de handtas pakken, make-up even bijwerken, dat soort dingen. Ja, je ziet het gewoon echt in de file, zie je dat gebeuren. En ik denk dat dat een van de hoofdoorzaken is van de vele aanrijdingen die ook met onze auto's plaatsvinden. Het lijst hier binnen al 21 auto's van Rijkswaterstaat onrieden. Kwartlien ek die van inspecteur Woudberg wil ze zelfs verderop aan het helpen weer bij een ongeluk. 3 weken geleden is mijn auto losgereden. Dit is de auto van iemand anders. En ik was op weg naar een incident. Daar aangekomen zet ik mijn auto in vent-off zoals wij dat noemen. We sluiten de weg af. En vlak nadat het incident was afgehandeld, was er een automobilist die op mijn auto is gereden.